Ik breng zo om de 5, 6 maanden nieuw materiaal uit. Ook niet te veel, want er zijn soms wel artiesten die tegenwoordig om zoveel mogelijk op de tv te kunnen komen, die dan om de 2, 3 maanden al met een nieuwe single. Dat is niet mijn principe. Ik ben zo nog altijd een beetje de man van de jaren 60, de man van de jaren 70. Ik vind dat een liedje zeker 6 maanden nodig heeft vooraleer dat het eigenlijk echt bij het grote publiek bekend is. Want ik heb al eens een nummer gehad dat ik in duet opnam met Danny Damaro, die hier in Nederland ook af en toe komt zingen. En die is meer van het andere type, wat jonger dan ik. En die wil graag 2 maanden om de 2. We hadden een heel leuk liedje, Marieke noemde dat. En ik zeg, Danny, niet te vlug zijn, want dit kan een knaller worden. Maar hij kon zich niet inhouden en hij wou graag snel met die tweede. Maar ik ben blijven werken op die Marieke, ook via de lokale zenders, radiozenders, via de optredens. Want de optredens, dat is heel belangrijk, ik doe er veel. En zo, ja, het is bijna mond-aan-mond reclame dan, hè. En dan heeft een liedje toch wel 5, 6 maanden nodig.